Ayun na sa'y fat my hand. Paniman ka may kiri. Fat my hand. Paniman ka tus kiri. Exit. Fat my hand. Paniman ka nus kiri. Exit. Pag fat my hand. Paniman ka nus kiri. Spandiak my YouTube. Van die feest was naar de weer weg. Spandiak my YouTube. Van die feest was team bing van weg. Als hij wacht is op de geklap. Dan moet hij vier os maak je kak. Team bing we gaat dus op het eindel kata gaat dus je pak. Ik zeg hallo voor je gada. En als je zijn groeten voor je mami. Van den hallo was aan die besto. Yara baby girl remember. Die feest of maak ik je kak. Als hij nog kon je pa je kop praten. Na gaat ik je laten. Zij kan maar zeggen wat ze wil ik te bingen. Ako mek. Misan yara saya kamak bumete dapun liki. Kenalo sang gaga. Kagi galit ay bitan dis ika sa bengal si baby remember. Igmakan dia kak gani plek. Nagwang sulit pumagbatas. Inawang sulit pinig sa screen. Yara galit ay dito sa sleep. Oskatan kak mag-difesto. Mihatos kakya. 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 Mihatos kakya. Timpengo oskatan skaipo. Mihatos kakya. Timpengo oskatan skaipo. Mihatos kakya. Timpengo oskatan skaipo. Oskatan skaipo baby girl. Zij moet makkelijk no. Die eerste was zo slecht, my baby. Zij denk ik te slecht, maar ik was aan mijn prime. Naldo tala pingos. En hij man is kan gaga met die pingos. Osos makan kak no. At zij nog paye welkom pratan gaat de zo laat afvat. Kijk je zij moet zakken die plekken na wie zij os makan de kak no. Die bingo os zakken te kak no. Zij vraagt wie en wat in kom. Zij wacht man die bingo zit toekomst. Baby girl die member in bingo as kaga. Baby girl die member die bingo kan gaga. Die bruises was stijvo. Die bruises was stijvo. Baby girl zij moet kan gaga os. Die bruises was stijvo. Ayan na zij. Die bruises was stijvo. Ayan na zij. Os is nog hier man. Die bruises gaat stijvo. Die bruises gaat stijvo. Die bruises gaat stijvo. Os gaat stijvo. My dada. Os gaat stijvo. Timpingo op je post no. Puzzle kupikas en file kupi poral. En al de kupakas van die beris en al de makak no. Baby girl din ben no makak no. Utapias al een niskak no. On niskak no. Den no niskak no. Kadi bruises gaat stijvo. Subi gaan os kakje no. Die bruises gaat stijvo. Subi gaan os kakje no. Su bruises gaat stijvo. Die bruises gaat stijvo. Subi gaan os kakje no. Zeggen we net zo boos no. Die bruises gaat stijvo mama. Die bruises gaat dala. Die bruises gaat stijvo no. Prikken de vitamines os is een ding no. Kijk je moet dringen en kijk je wat ik dat ding no. Op dat niet no. Oh dat is lang weg. En dan kom ik weer terug met dat niet no. Die dingen als op de bos no. Alala mama. Die dingen dala. Zij ziet me bij je koprak. Dan gaat de zakken op dak. En als je niet luistert niet. En dan komt die dingen in jouw afkas. Dan gaat ze moet luisteren. Dan ik zal ze met die bruises. Zij gaat kotsen met die bruises. Baby krijgen we ubo van je pakje. Ga vliegen dan voor me zo januari. Die dingen gaat die wahi van ons blijven dala. Die bruises gaat kala. En niet zo kowaad. Nog die gaat met je no. Ik zeg bingo. Die dingen o zakken niet plek no. Die gaat van mij kakje no. Ik zeg bingo si zij moet nog komen no. Zij gaat voor me te boren no kast. Die dingen o zakken dan no kasaba. Hallo mama. Ik zeg hallo mama. Ik zeg hallo mama. Die dingen gaat dan kijken. Ik zeg hallo mama. Die dingen gaat dan kijken. We are the best of the best. We are the best of the best. Timpingo gaat en jullie. Timpingo os gaat en schrijven. Timpingo we are the best. Nou, als zij nog bij je wil praat, dan gaat het zo laten vat. Zij wil nog schrijven samen met Bruises. Baby girl, boeken ubo. Van ze gaat de boy zoek. Timpe
benga mujat puktin benga os katan skaiva ti pruzos kang kaga benga lida asim maidang sudze muto pokala pai pikal wat padranaldo dala tin benga kaga samus kaiva tin benga we are the best no skaiva tin benga we back no we are back no